Tot mijn pik. Het wordt wat koud. De dagen zijn van glas, gewapend glas en siroxat. Zocht ik een woord voor alles waar geen woord voor is, ik geef het op. Je bent een zak. Een zak ben je dat je ook nu weer dicht. En jij, mijn pik, wat hebben we vandaag verricht? Ik wil geen weemoed die niks kost. Kom op, je slaapt al dagen in mijn broek. Zo moe van wie je ziedend van je zaad ontdoet. Geen hoop, geen zin, geen bedvriendin. En naakt als water sliert wat heupwerk door mijn hoofd. Oktober, 40 en geen bed werkt over. Ooit wist je alles van genot. Iets met voltage, wijsheid. Ach, mijn sleutel tot. Nou, het is wat. Ik ga door met een gedicht dat ik in 2012 schreef, toen ik stadsdichter was van Amsterdam. En ik las in een bericht dat er in 3 jaar tijd tenminste 51 mensen om het leven waren gekomen in de grachten van Amsterdam. En hoe dat komt, blijkt uit het volgende gedicht: Tot de bodem. Een kroeg bezoeken en haar glazen grijpen, je geest, een luchtballon, van zandzakken bevrijden, steeds hoger stijgen en blijmoedig verder hijsen, de hoogste tijd, een nieuwe kroeg, je geld, je jas, zo dweil je door de koude voorjaarsnacht en pist, je bent een man of niet, schuimkringen in de gracht. Ik las dat de politie bij elk waterlijk, het gaat om meer dan 50 doden in 3 jaar, sinds kort meteen naar open gulpen kijkt. Hoe drank een vloek over de grachten verft, hoe water 's nachts naar mensen grijpt. Een flits van speelgoed, stranden, tuinen en tv. Naar kades klauwen, in je kreten stikken, rond die luchtbel, rond je hoofd. Een engel die niet komt, o, de gestorven zomers in je mond. En nu wel een heel pijnlijk gedicht, geschreven voor mijn moeder die aanstaande dinsdag een jaar geleden overleed. Maar al die, laten we zeggen, 6, 7 jaren daarvoor waren een behoorlijke martelgang voor haar, voor mijn zus en voor mij. En het gedicht heet Kamer 421. Mijn moeder gaat kapot. Ze heeft een hok, nog net geen kist, waar ze haar stoel bepist en steeds dezelfde dag uitzit. Uitzicht op bomen heeft ze, in die bomen vogels en geen daarvan die zijn verwekker kent. Ik ben al meer dan 40 jaar haar zoon en zoek haar op en weet niet wie ik groet. Ze heeft me voorgelezen, ingestopt, ze wankelt, hapert, stokt. Ze gaat kapot. Geen dier, zegt men, dat aan zijn moeder denkt. Ik lepel bevend eten in haar mond en weet haast zeker dat ze me nog kent. Het zullen merels zijn. Ze zingen door.
de aarde roept, krijgt vloek na vloek gehoor. Dank jullie wel. Iedereen is het al lang vergeten, maar toen Willem-Alexander in 2013 opnieuw in Amsterdam tot koning werd gekroond, waren er al maanden van tevoren rechercheurs die door Amsterdam liepen, die keken naar plekken waar eventueel een eenzame gek een aanslag zou kunnen plegen. En ik probeerde mij toen te verplaatsen in het hoofd van zo iemand die, ja, die beroemd en berucht probeert te worden door het plegen van een aanslag op een beroemd persoon. En op een gegeven moment herinnerde ik mij een man, niet dat ik hem gekend heb, een man uit het oude Griekenland, Herostratos, die in het oude Griekenland een van de 7 toenmalige wereldwonderen in de as legde, die het in de fik steken, dat was de tempel van Artemis. En toen hij in zijn kraag gevat werd, vroeg men waarom hij dat in godsnaam had gedaan. En hij zei toen, opdat iedereen mijn naam kent. Vervolgens was het ten strengste verboden dat iemand nog die naam Herostratos uitsprak. Maar als je nu in een encyclopedie kijkt of op Wikipedia, zul je altijd nog de naam Herostratos terugvinden. Goed, Herostratos. Er tikken pissebedden in mijn hoofd. Ze naaien mijn gedachten op. Ik denk al dagen aan een daad zo groot, zo hevig en dramatisch, dat mijn naam in alle kranten komt te staan. Napoleon, las ik, was kleurenblind en bloed was voor hem groen als gras. En Nero, die bijziend was, hield het spel in zijn arena bij door een smaragd. Nu even stilstaan, moet je horen. Ik ga straks de straat op, ik besta het, schiet me leeg en verf de feeststad groen. En nog voor het eind van het festijn zal ik de grootste zoekterm zijn. En ik sluit af met een liefdesgedicht. De Franse schrijver Stendhal gaf ooit een hele korte, bondige omschrijving van wat schoonheid is. Hij zei, schoonheid is een promesse de bonheur, een belofte van geluk. Promesse de bonheur. Ik in haar bed en zij die net de douche uitstapt. Zoals zij loopt, zoals zij naakt het huis doorloopt, zo zullen vanaf nu de dagen lopen. Ze neuriet en ik zit verhevigd in haar bed. Oneindig wakker is ze, warm en trots en zacht en mooi, zo mooi, ik krijg het niet gezegd. Het is een liefde die, het is een wonder dat. En alles wat ik van een lichaam heb verlangd, staat voor mijn ogen naakt te zijn. Naakt en voor mij. De kamer hijgt nog, geil en stroef. Haar mond, gemaakt voor lippen en genot. Haar mond, haar stoere, hoogverheven mond, staat goed. Dank u wel.